excuses aan. Dat gaat ook over Jet Air, want de directeur van Jet Air, Antonio Ribeiro, heeft zijn excuses aangeboden voor het feit dat de maatschappij failliet is gegaan. Dat heeft hij gedaan in een ingezonden brief. Daarin stelt hij ook dat volgens hem Jet Air na 2020, bij de coronaperiode, niet voldoende steun van de overheid heeft gekregen. Jet Air begon te vliegen aan het einde van 2019. Kort erop ontstond de coronapandemie en daarin is er veel schade opgelopen en Jet Air heeft niet de financiële steun gekregen om daarna verder te kunnen gaan. Dus die coronapandemie is volgens hem een van de belangrijkste redenen voor het faillissement. Een andere reden die Ribeiro noemde is het feit dat Curaçao al sinds 2012 niet in de luchtveiligheidscategorie, in de veiligheidscategorie voor de luchtvaart op de plaats 1 staat, maar in luchtvaartcategorie 2. En dat betekent dat er bepaalde restricties zijn en Curaçao kan zo niet groeien. Zolang Curaçao de status van categorie 1 niet bemachtigt, kan het zijn luchtvaartindustrie vaarwel zeggen, aldus Ribeiro.